Stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato, Lucien, Lucia u alamala so. A nieuws Sranan San E Psa karif ko arti de prenspari tori. Us donja, we baro di noord go mit zuid, oost go mit west. Wis boudef mama Sernang, Ari bani, kom face kom back, de teki kik, ika arti ika Luku. En mis donja nga parada Vikash. E bari wan grantangi masra Gambo dat tide gimaro im tabaka fuko ina programa. Lek yowang me baru alamala wan sweet odi of na mante of bakana of na neti luka programa. Wis pede ide tap grond tapu of na Holland of na België jode. Maar misschien wel losser na mande ook toe in Parijs ja. Maar ook toe Caribisch gebied Aruba, Curaçao, Bonaire. Me baru wan sweet day. En van ja zo uit me lola programma na nga masra Gambo lek fa usabi. Asana Sranan San E Psa. Iya, dus da yere no, isabi ukataki, masaragan wanga barada Ruth, na tu grandpa, una trobanga saati. Want wan leisi, serf die vindt dat er wan grandpa muskodora jardis toe. Ef masargado sari. Dus we bedoel, maar we sorry dat jong wan serf doe mee, die sabasani de verstang a tori, en dat belangrijk. Sobusona na Sasa Bhaijo Kromo. Wat takip chiso tori, want me bedoel taki mus meki sorgu tak a regering disi tang wichi amustana ai fu sorgu taki sade seti fu du de mus du deng en de man die mus dua worko mek de sorgu tak de data de post getrouw ano sobra Vikash. Klopt, masra Gambo. Lek met taken baka lek jongen van partij me volg a regering op de voet. Juist. Isabi. Udena laatste fase nou. Laat mij zeggen een paar maanden nog over. Ik zeg een jaar. Nee, point of correction. Ano laatste fase era. Want me ziet na 2025. Want de plan no, me bedoelt ik a verkiezing konto. Nee, we asane Godoro. Asane Godoro. Alright. Dat is asane Godoro. Asana no laatste fase. No, maar kortom, a regering moet zorgen ervoor dat hij doet roko. Juist. Sabi to, we shide sani, we shide chinchi masses en uwan zorg ervoor lek jongen vanuit a positie sami abi. Tak de mam doet de man roko Godoro. Ja. En na 25 mei 2025, puse moro snel. Oh, Isabi, nee. en asa moet zetten to. Ja, baka 2025. Dus daarom ik met tegen Nana Sasa Bhaijo Kromo. Dat jong sap tak jere no. Zij moest doen, jong go Luku, want alle de ting die a programma die Sranan San E Psa je lees courant, je lees nieuws, boy de fake news jara. Want de man na karak de ori, alle de su edef de man borok ba. De man doi borok, zo karak sa de man ori san go verkeerd. Ja. Isabi toch. Zo. Maar jong Luku taki asan e change, we moto uit dat diepe dal, zo bede. Dan ino kan go denki dat want aso de man betjes desma 2010 dat de man bevindt bij die lep feinichan, redi lep feinichan, dan feinichan e pina a volk dat de bevindt dat ja ala soort sani unomanya stabiliteit dat atante jeni betaki. Isabi toch? Maar trouwens bij de peda in mijn bar vede ab 1 miljard. Sorry, pardon. De man ab regering dat toen bij ab 1 miljard Amerikaan dollar naar centrale bank. Attack de man ab money, maar daar ay meka Sranan volk ke pina. Wel, sa de man do baka dati. Nee, maar Arki jaso. If i takasan dat damin pichi, de man tak takrukare cha takru pichi. Je verstaan. Want jere jaso. Attend dat hij na semsansa a president die zei doe nou. Want hij bedeed naar regering dat toe. Dat hij bij kabouw also na 7% rente. Iba lesp
Dat af echte portisma, sherifi, Ja. die Ja. no mango na bani, dat bede. Isabi toch? Klopt. IMF, be ju money, want masara misi kaba be fentak fene be ga IMF golen money, terwijl no be de true. Zijn de uchisa money, a bankencrisis die be den heel goron tapu. En dat was Suriname bespaard gebleven door a prudent beleid van president dat hij, van regering dat hij. Isabi toch, dan IMF juwa money. Isabi toch, want ondersteunen gewoon man, bij de lening. No. Je verstaan? No. Zo, dan me gwe moro fara, ibe katu omesani. Omesma, want ibe smoko patu, otobe la insernaten dat hij. Ja, klopt. Ja? Herinner me zo even. Dat wan regelen, de man mek wan wet taki, oto di moro ouro en zo, musu mota tapa pasi. Dat oto bije kong, en de be kan go buy oto nanga 7% rente. Ibe bouwanga 7%, want miserf bouwanga 7% rente. Ja. O die je worko, dus me bedoel fit napu, e play jumpo futu, tap uku anga de san dati, de no man do mee. Maar o die je worko, je mek muti je do mee nanga economy, de ka do mee. Maar ibabi sma, die be de man chis desma nanga tor dati, taki yawo bossa 1 miljoen jono. En daarom unfa programma is altijd taki. De money e komt binnen aan het tapukuf maak de straat of steenbaggerij straat. Je gaat na pangawan sakanga money de charisma taku koteki. Nee, a money naf ontwikkel a konder naf zorgu, want a koers bij dat en dat twee taktek. De Jimmy Tori no. Dus, Sasa nasal masra Gambo. Bom furu man taksani soms me yere de man. Dan me berikan tak yung bapal naman no sa P dama taki tok, dama no sa P a bel hanga. Mada de ma ebije bar sanik ba. Isabi, mogiwang simple uitleg. Bom furu man e vergiti en dan me den tak yung altijd isap me altijd ook herhaal tok. Ja. In 2020 doe ik mopo ube abwan negatieve BBP voor 16%. Wakti man nana e fluister mi tak sa jong my tak dape. Dat jong leggen maar uit Jimmy toch. Dus dat want taki, te de man tak negatief, dat want taki, inobe boen sherifi. Dat want taki, je was niet kredietwaardig. O tak is zo. Ja. Bruto buitenlands product zei exporter bij de in een negatieve positie voor 16%. Ja. Overheidstekort 2020 die de manteca contra abra 13,2% voor ABBP. Inflatie boven de 60%. Nee, wat is stop. Schuldpositie. Dus dat want tak inflatie, o daarom mek de man vindt tak a regering disi, zorgo tak prijs, hey. Maar ik zag me of dat pe kon 2020 Na toch. no me konto. Oh. Na no me konto. Dus na dapa sanik moto. Precies. Kong. Dus daar regeren kom mitangeng. Precies. En daarom ik de no ba keus moro. Dat de be moest go na IMF. Precies. Want tarafas no be de. A IMF tori me kona ba apart. Ja. Dan gaan we betalingsachterstand voor 217 miljoen $. Aan buitenland. Dus dorosi. Dorosi kondre pe Maar de i- matekito. Maar no beter in zee. Binnenland. Binnenland me liep dat ete. Want dat mina precies ete. Mhm. Dat je hebt een parallel koers voor 130%. Toch? Vergeleken met een officiële koers. Sabe moesde. Fawa. Hoe voor een man berekenen. De man heeft potwan 7 SRD zoveel toch? 57. Isabi toch? Ik ga die koers Asan- omlaag. asa- Wat as- die sabatori. Ik ga die koers omlaag brengen. Hoe gaat u het brengen? Met woorden. Met woorden. Ja. Isabi toch? Maar niet met daden. Nee, precies. Dus als er nou een rookwolk masra Gambo, boem voor een man en vooral de jongen of misa meshitek de doet lolo uitspraken. Go lezen want je go begrijp van de nog tak sans maar na ngai mofo. Want Luku, i abwasi voor zoveel koers, maar dan moet je jezelf afvragen. Alle inkomsten van de staat, de ma eteki adala, de ma invenderen tapa amark. Nu gebeurt dat niet meer. Nee, Begrijp je? maar wakti. No meer verstaat tori. Want nana, Sjaak bij actie mee wansani. Isabi. Dus jere jaso. In feite asan bij de zo. Den dala die de man bij Chako zogenaamd tak na 57. Dat sami e verstaan, want mi sabi. Dat de man bij teka money dati. En die bepaalde handelaar. Klopt.
Dat Klopt. af betjes na Sasa Bhaijo Kromo of bij San Bunkopa Wenkri. Ondertussen, isabi toch, Jule kip chimano be mango baya dala bank. No, no. Ino be mang, want if you bem go baya dala bank, asan sebe yere anode. En if you ga Gambio me kong, en if you ga Gambio, dat de mij kot you nechi. Je verstaan? Dus, nou wasan sa de man, be de onmogelijk dat af be chisi. Want alleen money, nanga dati ayung, tata, de sandati pakket, be meki. Je verstaan toch? Want ik kan heugje tak wan pisting, smabe kan go knap in de rij, en dat de man be regel voor bij $57. Suma bij den dollar. Mi sabi Masara Gambo, Luku daarom, het is belangrijk en met takelijk Johan, om tegen volk ook mopo. Ja. Mi sabi to. En if dat no besari ook toe, de internationale reserve voor nu dollar, to, as sakagomit 118 miljoen. Dus de importdekking bij de 0,7, maar niet eens zo'n moeserf in een bodek. Wakti Is dat bito? dus samen verstand taki dat ubochisi lek ateng voor de man de zelf man die dat lek ateng dat die pebo abi taki anokros kasi faya etalage kasi wenkri kasi beleji. Dus grof gezegd, Masara Gambo, en om takking. Nou, een faillite Boedel isabi to? utek De man over. utek abra. Dat moet gezegd worden. Ja. Isabi to? No mek de man ko te yung no low sani. Dat de tide me yere wan man e bidje bar sant op social media. Me follow ga maar mij kon live. Mi bariki misrefita yung na babaw je leg uit. Amatak yung je kon toen bij de banken dollars kopen om op vakantie te gaan. Suma. Dus mi bari Masara Gambo. Suma na man. Dus mi na wan karning. Want jere ja mek mi Wan soort sichimang. Jere Mijn jas. karen schreef zogenaamd econoom. Jere ja so. Tede mai tak over economie. Amandati. Pede mai ji les over economie. Amam mek wan biji onwe. Ano mu psada pe want eva psada pa on probleem. We kom. Want jere ja so. Over soort ting amai taki. Baka 20 ting. Afas van mijn tegen me, mijn tak 2020 voor 2020 je bent man bij dala, dat je Pe. man gaat af dat. Me bedoel pe. Kan amabe go baya Engeland. Ano elende waarschijnlijk amabe op toegang voor knap in een rego bij een sanda petun. Dat kan de abe man, Dat maar ben ano na ik. de local banks. O dus dan nou man fa exi. Dat me bedoel. Nou man fa exi di de na exi. No make de man komita kaya branga sa lobby wan. No make de man ko do lolo sanda nga. Maar we ko gaan leg door. unu. En zo wist je, een regering teken verantwoord toe, natuurlijk toemoe van tevoren dat man juno regering dat man lowe. Dat moet ook gezegd worden, Masra Gambo. Ja. Right? Ja. En dat utek abra, utai bere, alas ranamang. Ja. Inclusief ab chiman dape sa area taxi sa dua landbouw, ano chiman de manawa productiegedeelte ook toe. Am arbeiders sa edu in Roko bijvoorbeeld in een fabriek of whatever, a visimas, allemaal liever in bijdrage tap en manieri. Ja. Ja toch? Ja. A rookwolk voor a sieve zoveel SRD. If trama sabi ook toe. Ik kan go trekken de film ook toe na. Pe, we tagi tak at dala o go boven de 40, 50 en de 60 schrifi. Gelukkig aan de door 60. Toch? Door boom management, door boom beleid voor een regering, door leiderschap natuurlijk ook. Is het geluk om richting die 36 te houden. Dus wat je tak me kotimo voor. Want het tak over leiderschap. Sobuso na waman die kan char kondere. Ano leider met lange ei. No, man. Maar leider met ei. No, man, Masara Je Gambo. verstaan. Maar ko Arki Masara Yogi. Voorzitter, en met betrekking tot leiderschap. Leiderschap, voorzitter, die ertoe heeft geleid dat we vandaag in deze crisis zijn, aan de ene kant. En leiderschap, voorzitter, die ertoe leidt dat we uit de crisis komen. Leiderschap, aan de ene kant, voorzitter, dat ervoor heeft gezorgd dat we een internationaal isolement zijn gaan komen verkeren. En leiderschap aan de andere kant, voorzitter, die ervoor zorgt dat we uit het internationale isolement komen, voorzitter. Voorzitter, en zo kunnen we Zo. Bara we cash dus ala say taki en Masara Yogi broken kan junuk ba. Maar me gomora gorong. Dat want taki iba to soort leiderschap.
Ibawa leiderschap met lange ei, daarom ik volk bij lei. Precies. Isabi toch? En daarom met takken ook toe. Je te op leiderschap. Ja. Je moest man tonen aan. En Isabi. iemand tek verantwoord Je moest toe. man tek verantwoord toe. Isabi. Maar dan moet je morgen varen masra Gambo. Dan udoro einde 2023 no ik weet no udin 2024. Dan van economie zie eruit. No. Jima tori, Ah? want de man karasifieren. Een BBP groei. Ja, een binnenlandse product. Ja. Mhm. Van 2,1% richting 2,5%. Dus Say hij, one moro. dus hij groot. PIB de negatief 16. Ja, Dat je moppen nou een groei voor 2,1 met 2,5. Say one moro. Het is niet geweest. Am go moro. Am Is go dat moro. dat? Sowieso. Maar besef je dat? dus dat En daarmee me probeer voor legwassa uit. Ja, de Masra Gambo. Luku. Nu kunnen ondernemers een beetje plannen. Amoni fosi sa de man omdat amoni be saka kring Is- de man no be ma plan. Amabe jogo, abe Precies. denwa mara watara. Klopt. Wat gaat die ondernemer doen? Ama bouwt money hori. Ano Ama lusen. no ma plan omdat if bijvoorbeeld ama wan bouw bij wijze van praten wan loods of whatever dan ook. Gaat hij weet niet vandaag bijvoorbeeld wan stong ik kost die de 10 golu. Tamara amango sem stong ik kost bij wijze van praten 20 golu. Dat hebben de. Dat kan hij niet plannen. Begrijp je? Ja. En nu komt het. If een regering doet een boombeleid. Ja. Als een wakkelijk van amus hij doet de juiste beslissingen uit teki. Ja. De juiste voortzettingen die mij teki. Juist. Dat je ziet dat de economie ook groeit. En daarom je ziet ook dat de BBP groeit. Nu Ja. komt het. Je ziet nu al, minasa voor tramang, maar omdat midden tapa mata MSC, dan zie je dat de ondernemer een beetje bouwbaar. Maar uitbreiden vinden plaatsbaar. Voorzie je bij ook de container. De ondernemer bij hoorde zijn product bij beetje schaars. Ja. No, je ziet dat ene maar beetje de producten komt bakken te pas kappen. Dus je hebt die schaarste niet meer. Nee, maar jere ja so wansan heb san wanga de ondernemer. Asan sa me verstaan dat ja bi. Trade u betaken ba mga brada Ruth. Dat we herhalen te de ja ba nova fonds. Ja, om een soort fonds Ja, dus voor ja, ja. paran gromang, voor mande bouw, mande do disi, ala de presi dape. Je hebt AKF, NOVA. Je hebt 3 of 4 sang no. De man no be ap money. Kom ik takken trafasi masra Ja. Gambo. De man no be ap money. Maar no ade. No ap money bogo dape. As dona you like nieuw entrepreneur, je hebt een idee, je want doen aan. Maar je want zeggen bijvoorbeeld, Ja. je want op een wapching one room, je want op een wapching, weet ik veel, je kan doen op je business activiteit, kan je want pot nagra, je sabi je de dames, de want doen meuken. Heb je middelen nodig? Ik kan go naar Nova. De Dus man wacht, abba wacht, middelen nodig. nee, maar even van je. Nee, dat snel toch. Nee, De maar- man met mij aan die bron Masra Gambo. Nee, maar in de rustig, je moet Oké. bezadigd Ja, zijn. ja, ja. Dus jere ja so sang mi wan leg na Sasa Bhaijo. Lucia Lucenda wala malo Arki. Wan na jongus tori. Dus dat want tak te wan do you sani dat de san sem abi im sorgu tak ya Sranan. Isabi toch ja bi nationaliteit ID karta pe gebouwd na pu alasani de ka ga wan de fondsu dati fugo melde you aan tak jere no mi wan do disi. Je verstaan? Dus een mogelijkheid deno a oppo a passie oppo no en dat a regering die si zorgu taki je ab de mogelijkheden dati. If je na pran gromang tegenwoordig de mane buku ne pran san voor moro de mijn pran in kasi. Ja. Isabi toch hydrofonic. Alla de san dat de mij doen na modern na mooi sani wan na san se psa doro sei kondre. Je verstaan? Luku NOB ook toe Masra Gambo. Mm. NOB de chinsa egwas koro. Ja. So, fosi afons de apatu dat no be ap money. Nee, abedrei. Isabi to, nu kun je als je HBO opleiding doen, soms lukt het niet. Isabi to gide jongen. Dan kan je daar een regeling treffen. De mij pay, je take je als je al werk hebt, kun je rustig terugbetalen. En even aan de wakaboom, waarschijnlijk een kortingsrif dit apasan dat die. Ja, en Begrijp je? maar rente smara. Dat leg je, dus Dat belangrijk. Nu komt het zo, je ziet dat jong, de bonvoer of de optie dat die kon nu. P, alla de soort fondsen dat die sabe moest afmiddelen. Voor 2020 de no bij op next, dan ben klaar, dus aan niet. Zo, maar jere ja. We gaan morgen varen, want de Udeen, dus dat we gaan met die Udena Sani 2024, toch?
Dus dat je verstand taki, sa a regering die moest go zorgen taki am hori stevi en a verbreden, a Luku brade Masra moro. Gambo. Wansani de man hoog vast. A overheid bij een tekort voor 13,2% in 2020. Die de man te regering. Ja, ja. Nu heb je een overheidstekort van 1%. Dus dat want taki horen zo of am komoro Nee, weinig. kom je. Meotake in metaal. Je mag corrigeren me even mijn fout. Er werd toen veel verspild op de ministeries. Oké. In de vorm beleid no bede. Isabito? Ja. Dan met tek simpel een voorbeeld. Dan moet ik om er komen toen er tijd toe. Inderdaad. Isabito? Zo. De man doet om een projecten. Bij de man, je ziet dat jong, de project is 3-4 keer vereenvoudigd in bedragen. Ja, ja. No mas rariat, je ziet van mij nak de man in het parlement. Ja, want dan mi kon jera tori sang walo af project dan teraman bankroet die be do de worko af project wan mi sa wan project no wete de mana wataranga faya. Masra Gambo is om een project voor de overheid no waka ano sluit af nanga watara nanga. Kom je de utility faciliteiten. Nee, no de san no seti pede money dat go dan. Pede money dat go. So, ma jere ja, we moro fara. Dus mogo moro fara inderdaad. De jaarinflatie daarmee volg in 2022 gomit no, je ziet dat amasaka gomit 34%. Ja. P voorheen hebben de 148%. Dat want ik weer café zit toch. Isabi Thomas Ragambo. En kijk, een economie is nooit statisch, hè, Nee. Brangasa. Het is nooit statisch. Hey, dansie. Maar precies. Amai dansie. Team, mag jumpen helemaal no. Luku no te in een zwart, in een rode zee, no, nanga jemen de maar, de mij vet toch? Ja. A containerprijs bij sakakba. Ja. Isabi toch? No de omdat a feti dat de maar bif kono via Afrika na grond kompakasi. Dus a route kom moro langa. Dus Dat ja, je pai moro vraag. precies, dus wat gaat gebeuren? Is niet dat de overheid gaat moeten subsidiëren, toch? Nee. Die ondernemer gaat het dus doorberekenen. Ja, Isabi, dat toch? uiteraard. En dan ga je weer horen van dat Arki. Het heeft niks te maken met de regering. Dus in feite, die is nou een tori voor bigi grondtapu. En we leven in een globaliserende wereld. Dus alle de effect dat die in Nakutu en Asanda Tumsabi. En daarom maak de regering die ze met moeite toe. Voor zorgen dat die a sociaal ontot recht. En de men maak Precies. alle de moeite dat die ja, bij a foodbasket die moest implementeren komen op baradi. Die sabi alla safe mama sernang. En maar sami merk op no. Ja, dat ja want to wenker de mij concurreerde sheriffie. Suma prijs moro laji. Ja toch, maar dat is toch gezond? Ja Toch toch. gezond. Dat in Afghanistan amansa is zeer onnodig. Kijk, en ik onnodig, we begrijpen ook toe, maar de regering heeft verantwoord toe. Op Juist, basislevensbehoeften, wat je zou kunnen doen nu, moet je doen. Ja. Zo werkt dat ding. Want we begrijpen ook toe in een supply chain, de bedoel supply chain dat jong. En van importeur charen dat want trama is Ja, weet je, leverancier op leverancier te Toen ze voert tussen schakels. Precies, de mij kan mooi wordt supply chain. Ja. Omdat een supply chain een consumptie druk, waardoor iedereen zijn geld wil gaan verdienen. Ja, me begrijp. Maar je gaat dus dat weer keten dat je kotempuru rechtstreeks. Ja. Leverancier gomit serma. Dan wordt het dus een stukje goedkoper. Zo. Maar Masra Gambo, mi want takwan san ete. Maar voor si takasani. Want desma ede spang. Dat we lusde ede even gewoon pop. Agadu mina igaba mo. Mi fito sama tene mbaliza biso. No me bibi ainim sefi mo ike before. Nagadu chai mi meke shimde yaso. No me kyanga gadu mina igaba mo. Mi fito sama tene mbaliza biso. No me bibi ainim sefi mo ike before. Nagadu chai mi meke shimde yaso. Gide you den so let us be den kien. Gide you now man den I bibi taki o meke. Asandi gaduka you da bigi moza sama pakisei. Ni janala sani di edu ye tegi sama tika bai so iden bika. Makiliki anaunde ye. Fude asandi gaduka you fude.
Masara Gambo. Ja. Oké, u jera pokoek ba madam mio tegi wan sani ook. Tis upside dit maf trasi e jompo so. Wacht, die Ah, takangami. de ma wan ko in regering. Takangami. Mine luka oliere. Mine luka oli ook mo Oil and gas. baka 2027, Ja, ja. 28. A oli ne interesseer mi no noting. A beleid de interesseer mi no noting. Ja. Is upside de ma wan kom. Mim tegi you lek joang. Tegen me. Dan wacht mo lezengi. De betalingsbalans wordt afgesloten met het overschot op de lopende rekening. Dus dat want ik Amerika patu toch van regering. De mawanya makasi Ameriki de mano de mawanya makasi. Akasi. Kasi de mawanya. Akasi de mawanya. Dus dat want ik. Daarom de mawanya de machine ka pate kukabra. Alright. En dat pate kukabra. Dat de wan kon klaring. De ma wan Dat zogenaamd na beleid de meki. Dat do chisna na Sasa pa yo Kromo Masra baka. Gambo mo tegi unu. En a people fu Sranan lek yowan in a kondre jaso. Make one mistake da she zou tekunu. Dati wa motaki. Mooi zo. Make one mistake da she zou tekunu. Maar lek yowan fa kondre ja. Mi wan tegi unu. Let op. Regering vooral. A regering ap roko. Wako def 2024, a regering moest doen 3 voor sanisa de tumsi belangrijk. Gi a kondre ja zo. A koopkracht versterken per huishouding. De man probeert voor, zorg ervoor dat kassan dat sakamapje zo, waardoor mensen meer kunnen kopen. Is dat beter? Ja. A inflatie moet verder omhoog. Is dat Ja, beter? mooi. Saking maar mooi, am sakamapje zo moro. A wisselkoers, ano des kein moro. Ano de skein moro. Het is real. Een US dollar brandstof, een liter, vergeleken met een US dollar is bijna even gelijk. Dat is al duidelijk een teken dat nou een schijnwelvaart no de moro in Sranan. Wachtie. Eigenlijk nu aan go moro, fara Masra Gambo. Nee, maar me kan Wachtie. Kom ik klaring. Ar rente voor de banki, a regering, moet zorgen ervoor dat alla de banken kies de maar middelen genoeg met de massaka rente. A 7%, als we het naar 5 konden brengen, why not? Alla Sranama obije lobasan, asano obije lolo. Ja, Is maar dat niet, toch? horriblo. Horriblo. Want ik Masra kom Gambo. out door dat, hè. A exportsector, Ja. ay kom, Ja. safri. Asana, je zet je structuur, aman doing. Ama tek en verantwoorden, toch? Aman doing. En nu is het moment om in de productie te gaan. Ja. Isabi toch? Ay gokba, je ziet dat ay gokba, maar het moet nog een beetje cachet krijgen. Nee, mami. Isabi toch? Ja, mami, Apuansan heeft tak over een productietori. Gim toch? Dus de man die don dape na lanti, na grand lanti. De man die moest zorgen dat a productie moest de aantrekkelijk. Dus voor investeer, asan moest de aantrekkelijk. Ja. Die smaf kon investeren buitenlanders, zowel Sernamang. Ja. Inom meki asani, want isap se chara asan tu solisi. Solisi, ama is don tap een positie die ama moest doen worko ja kondere. Maar omdat ama make one money, dan moet druk you, waardoor a productie is stagneer. Ja, Je verstaan, want ja, in dus- paya man, want if you know, want paya man, dan asan nego doro. Met uliba pis data baka. Dus de man die moest zorgen dat de man moest doen des aan. Vooral de ministerie dat die, een ministerie economische zaken. Isabi toch financiën, alla de man dat die, de man de sroto in de anu. De man moest zorgen dat asan de zo aantrekkelijk mogelijk. Ja. Isabi toch, Luku belasting tori, alla de san dat die, dat asan de aantrekkelijk voor investeren in een kondre. Waardoor de productie of verhoog, je verstand ook kan exporteren en dat weet je stellen. Klopt. En dat, Klopt. dat je bedoelt toch? Klopt. Nou, dat niet bedoel. En natuurlijk moet het belangrijk zijn dat het bedrijfsleven moest leveren in bijdrage ook toe. Dat de mij creëert de werkgelegenheid. Moest Ja, ook. economie is gokba, het stabiliteit is al daar, ondernemers kunnen plannen. Creëer de roko. Creëer werkgelegenheid dat dus de mensen een gebied, laat mij zeggen, een gebied bij de werkloosheid, dat het een beetje begint te droppen, toch? Dus dat, Dat is heel belangrijk. Dus zij want in bedrijfsleven moest braden, vrij, Ja, toch, moro. kom met nieuwe dingetjes. Ga, Ja. ga innoveren. Ja, weet je, mooi zo. nieuwe markten creëren. Zo maar jere weet je. ja zo. Om niet te zijn een papier aan Jimmy. Attack me. Maar zijn versje, Gino. Ano versje is not true tori. Oké. En hoe Arki mi. Zranamang. Mekwi poti un ede kona wang. Norigeri nanga wiserefi.
ala mama na mama, ala papa na papa. Teweri geri mekwi praxer tamara. Dat want ik af de no kochisi baka. Dus praxer tamara we doro. Bikasi no ala barbari na bunkari. Want zo af dat takrukari. Praxeri fuyepi seti fundamenti gi piking en gran piking. Nanga respecti en sakafasi a kondersa seti. Konimang en sabiman de dat jeshi fade sane seti a presidente har bepaalde sani kong a mai seti commissie seti fu territori kawang fu sorgutak de sane edu versnel. You mus koni nanga deng di waka nanga jarusu en sutadu in de saka. Dus de mandati waka nanga notu fu buruyayu anga sandat de mai waka in de dus de mat kastrat af de harde broek saka kador da fake kong. I verstaan en dat u na van nodu. Dus dat die omnelis bewani a volk die sabi. Belangrijk. Ja. Belangrijk. Dus wat we begrijpen, want mieren wan koso bij koso ook toe over taki jeugdige disi jeugdige dati. You abi no wan situatie pe wan commissie de wan presidentieel commissie de die Luku jong wan tori isabi tok sobu so if you abi jong wan orga de ik kan registreer nanga alasani want a commissie dati okos do takanga you da ya bijstand van nodu ya yepi van nodu kan de fijiu orga forum da a commissie dati is seti kong dus dat want ik de jong wan serefi ekona de trekken. Ja. En if de san dat e waka dus if you abi wisi eta para wisi eta ta jumu wis pay tang you abi ti jong wan sani isabi toch de go sluit aan de ji antak were na this way do maar soma cheri somu supsa da im kong yere jamio juwan tori wan lazy mi bem aksi attribute ji workomang da mi teji a directeur taki mi ab 30 mantel van nodu bij wijze van parata de is ab sa directeur teji mi im schreef Jimmy zijnde meki ab de mantel van nodu inom kote Jimmy taki ab 30 im schreef Jimmy im onderbouwen dus dat mi wan legde maar uit die ab de stekte de vereniging dat je onderbouw schreef fu zijnde mek you ab zo an jepi van nodu de chisa jepi Klopt. na dat men verstaan. Klopt. Je verstaan dus de jong wang, mi wan leg u uit, u bondru serf kawang, want pasi opo juno, you mus sabi sayedu. En suma delek enkeling ano, de jong wang ma i grop sakba, de kan go melde aan arbeid. Want dat is er via FNJP. Ja. Dat de mij rechtie vi kan condomee in een maatschappij. Dat belangrijk. Je verstaan? Ja, maar en no one de door dat is stopbord no de. Na doorgaand verkeer. Doorgaand verkeer. Dat na tori. Nou, Masra Gambo, maar me wan char wan san kan fesi ook toe. Meere wan loma et taki lek tak a systeem no boom. Soort systeem. Da tapa Facebook. Wan loma eskrif lo sani. Nee, maar de man jere ja. Dan bepaalde ma et trappen in inasani. Nee, maar jere ja, so omdat sana sani. Asan is altijd weer taken. Soms maar lobby sensatie. Soms maar lob jugu. Na lek isap fosi ibe abin de fotojari. Parasi oso. Ja. Dat de oso be de lek bunk seanga se. De abisma e pipa planga olo. Terawe es da se fensere e luku oteng i empi krong. Of i karag no seti. Want dat de afgesprek va de. Dat we masar Gambo karag be krong. I begreep asan dat. Na de model dat de man de bezig. Na a model dat i omdat de man op de man elasting. Want atensa je focus op mi karag krong ma me koiri gogo dua woroko. You elasting want ina note do. I verstaan toch? Maar me gwe doro. Omdat alla die man was aan if do. A regering op alla die was aan if do. Dus if je focust op alla chikoma, nanga punt, nanga Mine disi. focus yara Masra Gambo, ma asan
Soms je denkt zo fix aan de mij potito's. Maar verstaan me na de man die er focus. Ja, toch. De man die dus te day op hoor. Isabi toch? Dat de man er play pseudo zogenaamd economia man, jurist, disi, dati, de man er teksan etaki. Verleden mij Arki een programma. Dan een vrouw leg uit in haar programma. Dat Facebook al mooi sani. Isabi toch? Ja. Maar je sap san de van nodig fitek tot jou. Ja. Want ja, wan los man, de jongens zou het tak ja zo over pay kan go lend money, zij kan doen arbeid. De san te qua Facebook. Maar des man he luku de san dati. As mij luku taki yogi no weer korosi. Ja. Of a president do disi. Ja. Na dati. Maar jere no. Utaka tor mooi want u katakti de te tamara. Maar botro switi ma barim tapu. Je verstaan. Dan we want taku grantani dat u be want teku ten. Ko Arki en Jere. Me barodi. Me taku tani ete walesi. Maar wansanu non frigiti. In plaats itek iteng. Ego luru e luku suma e mek wan chifout. Isabi toch. Dat gona is serf te raden. De heeft 10 sande. De do IT buwang. Dat we si do tu fout wang. Dat toch gade ji pardon. Sobu so samwante ji. Trusjani na grong. Pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dit nap ik want jaja sarna mof want jaja sarna uma. En tamareka te Egyptien tak te nyang. Atak ik ben sterk. Ten tak na grunto din pranji. En minena masara. Dek neti Gambo. Lek voor sabi barasa, ay door na einde van het programma. Baru een grantang dat utek uno ruimte en tijd voor Luka programma. Een nieuws en een ontwikkeling. Ja. Sa we chari tap uno fasi. Dis na programma Sranan San E Psa. Zorg ervoor dat je volgt sa we taki en zorg ervoor dat na you na een verandering voorkomt. Me baru een grantang is na masara. Pikash. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.